Al 34 jaar is de tagong op Droegeham vergees. De organisatie had dan ook altijd een soort volk. En de droegte, daar gaan ze net zo doorheen zitten. Nou, daar hebben we wat op inspelen. Dus rond Waasje hebben we de wetter op het terrein gebracht. En dat weer voldoende. En nou doet de moeder natuurlijk nog wat. 2 NK's in Droegeham. En de eerste is de Trojka Heknis, Lietse en Gruttemaat. Prachtige hinderkes. Die jere de pech had dat bij een van de combinaties de wijn stikken rekt. En dan reizen ze in paniek en is het een hele tour om ze weer in het gereel te krijgen. Bevestiging ohne karren, die leidt er al. En voor deze deelnemers is het einde NK. Maar de andere combinaties die kennen het NK vervolgen. En het is deze combinatie met Victorious Miss Lisa, headliner van de familie Zweens, die de heegste eigensmit. Zij worden hier iepen Nederlands kampioen Trojka Heknis. En dan kan het publiek hem opmeidje voor het tweede NK. Ingespannen Dekhingsten Friescross. Dit is Augustinus Hoekstra met Wietse. En hij krijgt concurrentie van Age Okkema met Torben. Hier draaft Albert Minkema met Wiemer. En dit is ook een van de favorieten. Willem Wester met Maurits. En hij wordt volgen door Sibre Minkema met de Hienst Wiert. 2 hinders mij dan oorrieden. Dit is Maurits met Willem Wester. En daarachter komt Age Okkema met de Hienst Torben. Net met Tjolle, 2voudig Nederlands kampioen. Maar die zet die dijs op de dressuur. En hier maakt het deze beiden dus uitvjochtje. En dit wordt de nieuwe Nederlandse kampioen Maurits met Willem Wester. Dat is een machtig hinder. En de reacties ik van de meesten al dat er eigenlijk super rond is. Nou ja, unanieme beslissing. Dat is helemaal mooi. Dus, beter. Ik ben zo tevreden en ik vind het geweldig waarom te maken. Ik had al vaak hand vroeger met Ulke. Maar dit nieuwe hinder, nou, mijn hele seizoen is in één keer goed. Maurits in 2009 alles winnaar onder het zadel in de Z-dressuur en nou dus deze Nederlandse titel. Maar de organisatie zit net stil en tinkt al vast vooruit. Nou, we doen nou een aantal jaren al het sterrenconcours, dus daar moet men zich voor selecteren. En de gedachte ben een beetje richting meer een showconcours ervan te maken. Dus wat kortere rubrieken, flitsend en wat meer shows ertussen terug. Een van de nieuwe elementen is het barrièrespringen. De primeur op Droegeham, wat oors alleen nog maar tuigrubrieken had. En het lijkt het een vervolg te verdienen. Maar er is meer. De sterrubrieken leveren alle keer een winnaar. En die maaien onder de lange lijnen zien wat ze kennen. En dat levert meer spektakel op dan voorzien we. Ja, de deelnemers die binnen zelfs net op nappers kwam. En het veld waard wieter en wieter. Dus het weer een tour om het spul in het gareel te houden. Onbedoeld extra spektakel in Droegeham. Vermakelijk, gelukkig voor Elsenien, roemt het mij een Cicero. En de winnaar, die wie in zijn napkes, want voor hem lijkt een extra prijs van €1000 klaar.